mooie pakket is voor de drie YouTubers. Kijk, dit ligt er wel. Lekker. Ja, een hele goede middag allemaal. Welkom bij deze gloednieuwe vlog. Wij zijn Roderick en Karin. Karin en Roderick, ja, dat zijn wij. Het is vandaag maandag 5 juli 2021. En het is nu bijna 3 uur in de middag. Ja. En wat we nu zo meteen gaan doen, daar kom ik zo meteen nog even op terug. Maar voor de rest wensen wij jullie heel veel kijkplezier bij deze gloednieuwe vlog. En daar is 50. Ja, we zijn onderweg naar Rotterdam. Alleen het is lekkere opstoppingen hier tegenwoordig blijkbaar. Handig. Maar we hebben wat mee. Kijk daar. Een goed gevulde box. Want we gaan richting Gio, Jade en Vincent. Ja, want die hebben ook dus corona. En als collega's onder elkaar vind ik het wel netjes om iets te geven. Ja, dus dat gaan we ook doen. Maar dan ga ik even kijken voor een binnendoorweg, als we binnendoor kunnen. Ja, we staan lekker gezamenlijk in de file, in de file. Hoera! En op welke snelweg staan we nu? De A13. De A13? Ik heb nog helemaal geen hectometerpaaltje op dit moment nu. Niet? Nee. Helemaal niks. Noppanare jento, niks. Minder. De A20 volgens mij. Ja, de A20 is dit, schat. De A20 op 29,6. Ja. En dan op de E19 nog wel te verstaan. En gaat in een busje weer invoegen. Goed zo. Keurig. Mooie wolken trouwens, zo op de op het scherm. Over de mooie brug heen. Zo, nou, deze mooie pakket is voor de drie YouTubers. Dat is Gio, Jade en Vincent. Dus daar zijn we nu. We gaan nu even dit eventjes afgeven. Netjes even aanbellen en de 1,5 meter handhaven. Zo, nog niet eens een auto. Lig lekker op de bank, heerlijk. Lekker op de hoekbank. Mag niet klagen. Nee, lekker. Heerlijk. Dus, ja. Ach ja, maakt allemaal niet uit. Nee. Roos nog even thuis om even dingen af te
Nee, kom, ga eens aan de kant. Goed zo. Roos is dus nu nog even thuis om even wat weg te brengen. En dan komt hij dus om ten deze kant op. Ja. Kijk, dit ligt gewoon. Wat lekker. Hier kun je toch lekker van genieten. Dit is zo lief. Kun je die poten over mij heen? Wat is het dan? Hey. En toen? Ja, lieve mensen. Ja, het is een tijd van een vlog openen. En het is een tijd van een vlog weer afsluiten. Nou, die tijd is gekomen. Ik ga vragen of jullie deze vlog leuk vonden. Zo ja, vergeet dan niet te abonneren en een duimpje. Vergeet die zeker niet. En als je er tijd voor hebt, laat even dan een leuke reactie achter. Want als ik tijd heb, dan krijg je zeker een leuke reactie terug. Dan zou ik zeggen, dank jullie wel voor het kijken. En dan zie ik jullie graag morgen terug bij een gloednieuwe vlog.